Hoe goed 3 maanden op 18 maart ontsteden binnen gemeenteraadsverkiezingen en ze staan gewoon hebben de meeste partijen hun listloeker bekendpakken. Soms zijn dit de al zittende listloekers, maar daar komen echt naar je bij. Zij is Jouke Verma van de ChristenUnie Dantemediel, een van die nieuwe listloekers en hij is hier bij u in de studio. Jouke, goeiemiddag. Goeiemiddag. En ja, eerst nog maar de beste wensen voor dit nieuwe hier. Ja, dank u wel. Alle jekken zeggen hier en enkele lustra's. Dit nieuwe hier, ja, dat brengt voor die echt nieuwe dingen. Sabisto listloeker, als listloeker vadroeger en benieuwd voor de komende gemeenteraadsverkiezing. Dat is toch wel wat al als raadslid. Zeker, ja. Ik ga nu 8 jaar raadslid West en dat is zeker een hele warre rol. Ja. Dus ik al je nee en nou, ik was spannend wat dat betreft. Ja, snap ik. Ja, want we hier te krijgen even over van dit is vandaag de eerste keer dat je bij in een studio bent. Klopt. Dus hartstikke mooi dat we even komen koers. Ja, hast er lang om na denken, Martin, van die om listloeker te worden of hier dit een soort logische stap naar al die jaren in de rie? Nou, logische stap weet ik net. Ik ben wat degene nou, omdat er een paar uit geen naast qua ervaring die er dan nog zit. Ja. Nou ja, het vertrouwen tot het bestuur en de leden is kwam. En nou, ik vind het prachtig mooi om te doen. En we hebben goede gesprekken en gewoon ben ik dankbaar dat ik het wezen mij. Ja. Want als ik zo even naar je list en dan noem maar 12 list van je in ieder geval weer 22 wie TS met de Vries. En ja, zij is net troscoot naar nummer 1. Dat just dan toch wel vaak dat nummer 12 troscoot naar 1, maar dat heb bij hem net gebeurd. Wie dat een bewuste keuze of zit dat in de nou, uiteindelijk had je 3 raceperioden die en hij is ziek om dan weer het stokje eigenlijk over te dragen om de nieuwe generatie, like het zou zeggen. Ja. En is het gezond om dat te doen. Dus vandaar dat zie je inderdaad een stap terug. Ja. Nou, hij maar ChristenUnie al een paar raceperiodes in de Rie en in het college zitten. De voormalige wethouder Wiersma. Ja, wie al de langzittende wethouder van Friesland, maar dat is nou voorbij. Wat had het besluit van je partij? Want dat is toch wel een kentering in je dwangen leden binnen de gemeente Dantemediel, denk ik, of net? Ja, nou uiteindelijk ben we ervoor om de meesten te changen. En dat het nou in een coalitie is of de oppositie. We zitten net om te heersen, om het samen te zeggen, maar om het beste te doen voor onze inwoners. Ja. En daarvoor doen we het. Maar het is zelf wel mooi als je onder touwtjes lopen kennen in de gemeente en dan als raadslid, als partij of als wethouder, dat maakt het toch wel verschil, of net? Zeker, het maakt het wel verschil. Ja. Maar ook in de oppositie kun je mooie dingen doen, we zitten nou ook kwartlijn in. Dus ik dank je hele mooie dingen doen. Ja. Als het nou even omsjoest op die oude fjouwer hier, ja net helemaal, fjouwer hier van je, fjouwer heel komen we zo nog even op. Wat had de ChristenUnie van Dantemediel bij Schutterkind vist? Nou, we hadden persoonlijk een hele grote dingen voor alle dorpen. En qua bouwen, we hebben altijd zijn van bouwen. Net grootschalige projecten, maar projectontwikkelaars, maar ik liedschalig, gewoon simpel dorp. En dan worden we streng en Van Waarden het zelf was nodig als Van Waardse Wal of Reetsjerk en neem maar op. Ja. Dus een grote plan, zoals de MFC natuurlijk, in Van Waarden. Best een protte ding die en uit zuiver opzommen, dan kan ik je van oren zetten. Ja, dat is best nog wel een richtje. Nou, we hebben de laatste periode net uitzetten, dat zijn we correct al. Wij dit hier, 24 april, weer volgens mij, hij heeft de stekker uit de coalitie luchten. Als er nou waarom shows, wie dat een goed besluit? Ja, uiteindelijk, en dat is natuurlijk ook een pijnlijke vraag. Daarom doe je mij natuurlijk. Ja, hartstikke leuk. Uiteindelijk is een goede beslissing geweest. Je moet bij je eigen kernwaarden blouwen. En bij ons is het dus wat. En daar staan we voor. En meestal kennen dat ik zien in alle stappen die we dienen. Vandaar dat we die keuze toen maken. Ja, want ze zeiden dat is een bewuste keuze. Wil je er sterker van of verlies je daar meestal mee? Hoe show je hem dan naar als ChristenUnie? Want ja, als zitten blijft, dat is natuurlijk, we krijgen al meer in de melk te brokkelen dan wanneer ze alleen maar als raadslid zitten. Uiteindelijk had de Rier natuurlijk het besluit wel, het eindbesluit wel, ken die meidje. Maar als wethouder en als partij had natuurlijk als in BW een grotere rol dan. Ja, nou dat zeker. Alleen nog op laatst kom je op een punt dat het zo net verder kan. Nee. En daarom hebben we die kark lutsen. Ja. De verkiezingen zien van door. Waar wil de ChristenUnie mee scoren, om het maar even zo te zeggen? Ja, nou, de komende periode. Iedereen wil bepalen dingen natuurlijk qua scoren. Wat we echt een uitzoeken. We hadden juist toevallig nog een werkbezoek gewoon. Je bij de kazerne even. Dat is echt zo'n buurtontmoetingsplek om te zien te laten. Dat is een van onze doelen voor de komende jaren. Om dat eigenlijk te zien in alle dorpen. Dat je meer preventief iets doet. Zo'n vakbond zitten in plaats van achteraf. Want de instelling en alles zit vol. Maar om daar echt preventief op te gaan zitten. En de dorpen, dat er meer leefbaarheid komt. Maar de vrijwilligers die je steunen als gemeente. Dat je dat net zien horen. Juist bemoedig je en stimuleren.
Ja. Nou ga ik even zocht om je nieuwe programma. Dat kon ik nog net vinden op een site volgens mij. Daar zit hij van 22 nog op. Dan zul je van 22, 26 misschien net zo volle verschillen van 26. Nou ja, misschien naar 30. Maar waarin... Want dat wil ik eigenlijk zeggen van... al die programma's lieken heel soort op elkaar. Iedereen wil zeggen, ja, we zijn er voor de burger. We willen mensen goed bijkennen, een veilige omgeving. Ja. Waarin maakt je dat verschil dan als ChristenUnie? Nou, wij zijn als ChristenUnie, de naam zei het al, een christelijke partij. Die trekt op basis van de Bijbel en uit het christelijke aspect zijn maar alle beslissingen echt door. En daar maakt het grote verschil met de andere partijen. Ja. En er zit nog een christelijke partij natuurlijk ook in de riet. Maar dat maakt het woord grote wezenlijke verschil. Dat we zorgen naar de meesten vanuit de Bijbel en vanuit de Heer de krachten krijgen om de beslissing daaruit te maken. Ja, nou, als je naar de ChristenUnie en het CDA, nou, er zit wel meesten, denk ik, die wat heen en weg switchen volgens mij. Ik weet net, merk je een beetje op de groep, want het CDA is natuurlijk een beetje de grootste club nou. En je bent dan wat lietser. Er ben nooit vormen west van, goh, misschien moeten we de Gerrits wat dingen doen. En wat aan de andere kant, naar de SGP, joh, die is dan, nou ja, om eens krek mee te zitten, een graadje zweder misschien wel eens jemmen. Ja. Je zit een beetje tussen het SGP en het CDA in. Ja. Leidt hij wat voor de toekomst? Of blijf je hem gewoon je eigen uitgangspunten trouw, zeg maar zeggen, als partij? Wij blijven trouwen als partij waar we verstenen. Wie ben ik oors bijvoorbeeld ten opzichte van andere partijen qua duurzaamheid. Wie denkt echt vanuit de schepping wat visioen is. Ja. En nee, net zozeer. In principe de SGP, wat je ook zei, is een christelijke partij. Ja. CDA, Christen-Democraten, dat het dan zeggen. Hij heeft landelijk volg gekend. Dus er is leidt wonverbinding aan natuurlijk in de riet om samen iets te doen. Maar net, wie blauw is ChristenUnie zelfstandig. Ja, je blauw, de dingen die je... Eigen koers. Ja, je houdt je eigen koers. Zeker. Nou, ja, dan geven we naar de verkiezingen. Die zitten er om te komen. Wat zit er al te gebeuren de komende, nou wat hebben we nog? Een 3 maand, hè? Ja, we gaan een 3 maand. Ja, het in Protte, ik hoor het misschien net, maar Protte voorsorteren op de verkiezingen natuurlijk. Ja. Of zit ik hier echt net in, je moet je net vragen. Nee. En ja, er komt Protte bij de waan. Dus nou, zeker als nieuwe lijsttrekker van ChristenUnie Dantemedeal. Komt een heel nieuwe pagina waar je met een nieuw boek, om het zo maar te zeggen. Ja. En wat ga je hem doen als partij? Ga je hem de boer nog op? Of ga je hem nog zeepkisten, speeches? Of wat? Wij gaan zeker de boer op. We hebben juist een werkbezoek gewoon. Ja, en de komende tijd zit een hele Protte op planning. Ja. Ik denk welke week we een paar keer voortbinnen. Dus ja, we zitten een Protte op planning. En wat zijn de verwachtingen van jezelf? 28 maart. Dat je hem, nou ja, blauw waar je hem binnen, groter blauw, ja, die al groter worden, want dat wil een partij denk ik altijd. In principe zoals dat ik moet het nijstreven van groter worden, nou ja. In ieder geval zo blauwen. Ja. En ik moet ze zitten. En zo mooi wijzen dat ik wat groeien. Uiteindelijk is het ook, ja, soms mag ik bescheiden wijzen. Ja. Maar wat we doen had soms wel een hele grote impact. En dan hoor je net de grootste voor te wijzen. Nee, dat is weer. Ben er dingen specifiek die zeggen van ja, daar wil ik dan toch wel wat aandacht voor vragen. Ik als ChristenUnie in de komende verkiezingsperiode? Nou, vooral leefde dat ook al. Want dat is wel het tijd, we worden een steeds hardere samenleving. Ja. En dat zullen we wel steeds meer. Dat meer de liefde nou qua ziekje. Ja. Het samen doen, het samen oppakken van dingen. Wat krijg ik zijn mijn vrijwilligers, mijn buurthuizen. En dat we een vakhand zitten in plaats van verharden en alles maar vol komt. Ja. Je maakt er mijn meestelijke maat en echt maatwerk leven. Ja, nou misschien is dat wel een mooie afsluiter. Jouke Verma, Lisloeker, ChristenUnie Dantemedeal. Dank voor die taaljachting. Succes met de verkiezingen en nou, van nou eerst maar een goed weekend. Ja, van hetzelfde.